En jij moet een pauze drukken, hè? Ja. Op het moment. Ja. Ja, ja. Verder. Ik zat er echt in. Lopen, lopen, lopen! Ja, doe maar zo. Hé, dat mag niet, hé! Oh! Hé, nog een keer, nog een keer! Ja, kijk even voor! Ja! Ik zat er niet in! Nee!